Segíti arany. Yeah.
Hij het aan het werk. Even een paar koeien tegenhouden. En ik sta hier gewoon. Nee, ik had de trekkers die achter mij. Dus ik kan in de trekker springen. Maar dit is bij de buren. En die woont heel graag de Kuifvat is naar buitenland. Mooi gezicht. En wat oors was Friese hinders. Doei! Nou, ik ga een poging wagen. Dat ging mooi, hé. Dit ging mooi. De Duitse vader was erin. Wat vies mooier, de zwaarde of de kei? Dat is vaar. Oh.